Een hele goede morgen. Welkom bij Nieuwe Ups and Down. Het is nog steeds vakantietijd. We zitten in week 2. Ik ben momenteel de kinderen even fruit aan het geven. Vanochtend was ik Liam aan het verschonen. En hij lag hier op de grond en hij werkte gewoon niet mee. En hij wilde ook niet daarheen, maar hij had de volle plasluier, dus die moest verschoond worden. En ik zit dat te doen. En dat ging al een beetje... En ik draai. En het lijkt net of mijn baarmoeder gewoon helemaal verdraaid is. Nou is het zo dat het vermoeden van een verzakking al langer bij mij bestaat. Maar ja, zolang je er in principe geen last van hebt, hoef je er ook niet in die zin zoveel aan te doen. Want ze gaan er toch in eerste instantie niet zoveel aan doen. Als alleen kijken of het zo is en in welke mate dat nodig is en et cetera. Dus ja, ik heb over het algemeen nergens last van. Ik weet niet wat er gebeurde, maar ik draaide terug en ineens helse pijn. Gewoon echt helse pijn, alsof ik gewoon aan het bevallen was. En dan in de zin van bevallen, gewoon echt pijn in je baarmoeder. En het gevoel alsof er iets gedraaid was. Dus ik heb het een half uur aangekeken. Ik had ondertussen Liam en Sam hier. Jordi lag nog te slapen, gelukkig. En ik heb... Na een half uur, drie kwartier heb ik Niels opgebeld. Zeg, alsjeblieft, kom naar huis. Liam werd heel vervelend, want die zag mama natuurlijk zo zitten. En die wist niet wat hij moest doen, hoe hij ermee om moest gaan. Dus die werd echt vervelend. Dus ik zeg tegen Niels, ik heb echt even hulp nodig. Ik zeg, ik red het zo even niet. Ik zeg, ik heb echt helse pijn. De tranen rolden me over mijn wangen van de pijn. En Niels is uiteindelijk even naar huis gekomen. Toen zegt hij tegen mij, wat kan ik voor jou doen wat voor jou werkt? Want hij moet natuurlijk weer terug aan het werk. Dus ik heb tegen hem gezegd, ik heb geen boodschappen. Jordi moet naar beneden. Ik zeg, voor de rest, als ik het op mijn gemakje doe, ik hoef nergens heen, dat komt wel. Dus toen zeg je van, nou dan ga ik voor jou de boodschappen regelen. Wat heb je nodig? Dus ik had niks meer in huis, want ja, we zijn natuurlijk gisteren weg geweest een dag. Dus ik zeg van, ja, ik zeg fruit, brood, avondeten, dat soort dingen. Dus dat heeft hij allemaal gehaald. En ondertussen dat hij weg was, toen waren die jongens hier, waren allemaal verschoond, et cetera, door Niels. En ik ben even naar de wc gegaan en ik sta op en het was net of er een draai kwam en een elastiekje dat knapte. Ik denk dat mijn baarmoeder op de een of andere manier een kwartslag of zo gedraaid is, of weet ik het, in ieder geval gedraaid is en dat hij terugsprong. Toen was de helse pijn was ook ineens weg. Ik heb nog steeds pijn, hè, alsof het zwaar gekneusd is. Maar het is te doen. En dat andere was niet te doen. Dus Niels kwam thuis, dus ik zeg, ja, sorry. Ik zeg, ik denk dat je dan maar voor niks gekomen bent. Ik zeg, maar ja. Dus hij zegt ook tegen mij, hij zegt, je krijgt ook ineens kleur in je gezicht weer. Want ik was spierwit van de pijn. Hij zegt, ik denk dat het dan was, zegt hij, ja. Hij zegt, wat kan ik nog voor je doen? Ik zeg, nou ja, niks. Ik zeg, ga maar weer werken. Maar ik zweer het je, deze pijn, die gun ik niemand. Ik kon nog niet eens staan. Ik lag serieus hier voor de bank, op mijn knieën, met mijn gezicht op de bank. Voorover te hangen, te bukken en te doen. Want dat was de enigste manier dat ik even iets van pijn, verbetering voelde, zeg maar. Maar ja, dus dat. Ik ga het vandaag extreem rustig aan doen. Ik ga niet poetsen. Ik doe alleen het hoognodige. Ik zorg dat de kinderen hun eten hebben. Ik zorg dat er verschoond is. Hoef je niet meer? Zit je vol? Dat kan. Mama had wel veel erop gedaan, hè? Deze dan. Ik zorg gewoon echt voor het hoognodige. Ik ga geen was doen. Ik ga echt niks doen. Ik ga lekker op de bank liggen en dit is ook het enigste van vandaag wat jullie gaan zien, want ik heb echt pijn. Echt.
alsof ik in mijn buik ben geslagen en geschopt. En alsof ik bevallen ben en alles bij elkaar, zeg maar dat. Ik zou ook tegen Niels, ik zeg, als dit vaker voorkomt, ik zeg, dan moet ik wel echt naar de gynaecoloog. Ik zeg, want dit gaat hem zo niet worden. En toen zei Niels ook van, maar dat moet je dan ook gewoon doen, zegt hij, want dit is inderdaad niks. Hij zegt, ik kom liever even thuis, zegt hij, om dat het goed gaat, zegt hij, als dat ik naar huis moet komen voor dit. Hij zegt, want ik hoorde de paniek gewoon in je stem, gewoon van, het doet echt pijn. Niels, ik heb serieus pijn. Dus dit. Meer ga ik vandaag ook niet vloggen. Ik doe wel uploaden straks. Maar dat was het ook wel. Dus sorry. Ik wilde niet meer vloggen. Maar ik heb nog wel één ding. Ik was gisteren bij vrienden dus. En zij had wat lekkers voor mij gehaald. Super lief. En dat zijn deze. Ik heb ze altijd in de koelkast liggen, want chocola in mijn hoofd hoort dat in de koelkast. Aardbeien en cookies en cream. En ik ben gek op deze dingen. Ik vind die zo lekker, hè. Maar ik ga eerst de aardbeien proberen en die ga ik jullie meenemen. Want de normale en de pure en de witte vind ik allemaal lekker. Maar deze heb ik nog nooit gehad. Dus ja. Laten we het eens proberen. Deze komen uit Duitsland. Of ja, ze komen waarschijnlijk ergens uit Japan, die kanten. Indonesië komen ze vandaan. Maar ik ben benieuwd. Het smaakt echt naar aardbei. Goh, Mandy. Nee, het is echt lekker. En van deze stomme dingen kun je ook nooit afblijven. Ja. Zij heeft deze in Duitsland gehaald, maar die zullen vast wel ergens meer te krijgen zijn hoor. Want Pocky wordt ook in Nederland verkocht. Alleen ben ik de aardbeien en de cookies en cream nog nooit tegengekomen. Ik hou altijd gewone bij de Action. Ja. Aanrader. En hoe het gaat? Ja. Niet super. Ik heb echt pijn, zeg maar. Maar dat komt wel goed. Een hele goede morgen. Jordi is vanochtend met Niels naar de oogarts geweest. En de optometrist. Hoe noem je dat zo? Ik denk het. Hij heeft zijn ogen moeten laten testen. Dat is altijd eens in het jaar, eens in het half jaar. Ligt er maar net aan hoe de uitslag de vorige keer was. Hij is niet achteruit gegaan, dus dat is allemaal goed. Het is allemaal hetzelfde nog. Hij heeft wel mega grote pupillen. Dat heeft hij wel, want ze hebben zijn oog gedruppeld. En dan vragen mensen zich heel vaak af, hoe doen ze dat nou eigenlijk? Nou, dat is eigenlijk heel simpel. Ze doen druppels in de ogen. En dan hebben ze een liniaal met allemaal verschillende lenzensterkte. En dan gaan ze met die liniaal gaan ze gewoon af van wat ze zien bij Jordi. En zo kunnen ze dat zien. En dat doen ze echt al ruim 200 jaar, zo heb ik begrepen. Maar zo testen ze dus of dat er een kind een bril nodig heeft die niet zeg maar zelf kan praten. Jordi heeft min 7,5. En dus... Hij ziet wel echt slecht. Oh. Ik zeg ook wel eens een schele buspiloot. Want recht zal hij dan niet lopen zonder bril, hè? En jullie vragen ook heel vaak, waarom wil hij nou geen bril op? Dat heeft voornamelijk met prikkels en dat soort dingen te maken. Dus ja, maar eigenlijk alles was gewoon prima. En het was gewoon hetzelfde. Dus ja, dat. Hoe gaat het met mij? Nee, we doen gewoon wat we moeten doen. Voel me eigenlijk niet top. Ik heb nog steeds last van mijn buik. Maar we overleven het wel weer. Oh, en trouwens met de oogtest voor Jordi. Is wel even belangrijk om te zeggen. Zijn pupillen zijn nu heel groot. Waardoor licht en prikkels alles nou veel heftiger binnen gaan komen.
Daarom zit hij ook het liefst nu bij mij. En kan hij zijn hoofd af en toe verstoppelen en dat soort dingen. Ik kan het ook zien, hij houdt zijn ogen ook een beetje zo vaak. En hij kijkt het liefst richting het donker. Zo zit hij nou het liefst. Dus ja, dat is ook wel iets om aan te denken. Op het moment dat hij zo'n onderzoek heeft gehad en zijn pupillen wijd zijn, et cetera, dan vragen wij ook niet te veel van hem, want het kan al gauw te veel zijn. Dat zijn pupillen nou mega groot zijn, alsof hij helemaal high is. Ja, voor hem is dat dus echt vrij heftig. En komt alles ook iets harder binnen, zoals licht en dat soort dingen. Dus dat is wel iets waar wij op moeten letten vandaag. Maar dat komt goed. Ik zet dadelijk even juf Roos voor hem aan. En dan ga ik fruit maken. En dan gaan we gewoon lekker rustig aan doen. Ook zijn broers zijn rustiger naar hem toe. Op de een of andere manier voelen ze dat dan aan dat dat nodig is. Dus wat dat betreft, hè. Is het Sammy? Ja. Sam mag altijd dicht bij Jordi zitten. Als Liam hier nu had gezeten. Dat was geen succes. Maar kijk, hij zit nog steeds zo. Hij zit het liefst in het... Het liefst had hij nou gehad dat ik alles helemaal donker had gemaakt. Maar ja, ik heb natuurlijk hier nog meer kinderen. Waardoor dat dan niet gaat werken. Dus we doen het op deze manier. Ik had natuurlijk gisteren de poekie met aardbeien geprobeerd. Maar ja, ik heb een man, ik heb kinderen. En die hadden het op een gegeven moment gezien. En die stonden te schooien. Zo was ik het kwijt. En trouwens deze ook nog gaan doen. Ik zei, nope, mama. Dus, dit is de... Cookies and cream van Pocky. Ik denk, laat ik die dan ook maar met jullie op het schermpje even te proberen. Zien er zo uit. Die heeft een hele bekende smaak. Ik vind het een beetje naar Oreo smaken. Ik had er niet eens naar gekeken, maar er staat ook zo'n Oreo koekje op. De smaak is ook echt naar. Ja, ja. Ja. Persoonlijk heb ik liever de pure of die aardbei. Maar... Die hebben we niet meer. Dus, dan is dit een heel goed alternatief. Ja. Jam, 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 jam. Een hele goede middag. Ja, het is inmiddels al 3:05. Ik ben gedoucht. We krijgen vandaag bezoek. Niels is thuis al de hele dag. Die is vanochtend met Jordi naar de fysio geweest. En met de rest van de kinderen is hij even naar de winkel geweest. Ik ben naar de smoelensmid geweest omdat ik gaatjes liet maken. Ik heb deze zonder verdoving gedaan. Ja, het was niet de slimste zet, maar ik heb het gedaan. Angst tot en met. De reuzel zat in mijn middelnaad. Toen begon ze aan deze, zonder verdoving. Toen zei ik, stop maar. Doe maar verdoving. Die is nu eindelijk een beetje uitgewerkt. Dus daar ben ik blij om. Vandaag komen vrienden van ons barbecuen. Wij hebben een jaarlijks dingetje met vrienden. Een ander stel vrienden. Wij kennen haar al, nou, ik denk al bijna 15 jaar of zo. We hebben allebei een druk leven, of allemaal een druk leven. En wij spreken gewoon elk jaar in de zomer af om te barbecuen. Dat is gewoon iets wat, dit staat al eventjes. Zodat we in ieder geval elkaar toch wel een keer zien. We spreken elkaar wel tussendoor, maar
zien, daadwerkelijk zien, als in niet op een verjaardag of wat dan ook, ja, dat is toch wel heel belangrijk. We zijn echt al zo lang bevriend. Ja, dat. Dus die komen vandaag en dan gaan we lekker barbecuen. Ik heb gezorgd voor de ijsjes. Ik heb echt veel ijsjes in huis gehaald. De snijerij, het drinken, ijsklontjes, citroentje, dat soort dingen. Daar zorg ik allemaal voor. En hun zorgen voor het vlees. En de salades en dat soort dingen. We mogen daar ook niet aan mee betalen. Dat wil ik wel, maar dat mocht niet. Dus ik zei, nou, dan doe ik al het ijs enzovoorts. Dus daar heb ik mee uitgepakt. Want ja, ik heb geen andere keuze. Dus dat. Jordi slaapt. Sam slaapt ook. Want vanavond komen mensen klussen bij ons op zolder. Dat gaat gewoon Niels niet in zijn uppie lukken. Dus hij heeft een aantal mensen gevraagd van, goh, wil je me komen helpen? En die komen vanavond. Niels hoeft dan ook niet mee te helpen, want hun gaan de vloer doen en dat is hun specialisme. Dus dat. En ik voorzie ze natuurlijk van drinken, koffie, et cetera. Dus ja, hè, wordt allemaal voor gezorgd. Dus ja, we hebben een drukke dag. En Niels is vandaag ook vrij. Dus, want ja, die heeft vandaag natuurlijk vrij gehouden in verband met dat die vrienden kwamen. Dus dat komt allemaal mooi uit. Morgen gaat Niels weer werken. Vrijdag gaat Niels weer werken. En dan heeft hij 2 weken lekker vakantie. En ja, dan wordt dan ook genieten. En toen was iedereen weg. We hebben een hele gezellige dag gehad. We zijn nu nog een beetje aan het opruimen. En dan is het alweer tijd voor bed. Ja. Komt helemaal goed. Een hele goede morgen. Vandaag hebben de kindjes uitgeslapen. Ze waren pas om 9:30, 9:45 wakker. En dat betekent dus, normaal krijg je om 10:00 altijd fruit en dat soort dingen. Nu is het al bijna 11:00, want ja, hè, ze krijgen dus een fles melk, bla bla bla. Ja, hier heeft er eentje honger. Maar nou heb ik dus een monkey platter gemaakt. Ziet er zo uit. En ja, daar gaan ze lekker van smullen. Kom maar zitten, Sam. Sam, hoe zit het? Daar doen ze een tijdje over. En als dat goed en prima en klaar is, ja, dan is dat goed. Dan hebben ze ook gelijk een beetje geluncht. Dan krijgen ze vanmiddag gewoon nog iets lekkers extra's. Wat zit erop? Er zit meloen op, aardbeidjes, framboosjes, komkommer, een kaasje, een worstje. En ik had nog stokbroodjes over van gisteren. En daar heb ik kaasstokstietjes van gemaakt. Dus dat krijgen Liam en Sam. Bij Jordi werkt hij helaas niet zo op deze manier. Dus Jordi krijgt eerst even wat fruit. En daarna krijgt hij, over een 1/2 uurtje, 3 kwartier, krijgt hij ook een kaastosti. Maar dat werkt voor Jordi beter dan dat het weer voor die kleintje werkt. Dus we doen het zo, op deze manier. En dan zitten ze lekker zo. Ieder kiest natuurlijk het eerst wat hij zelf wil eten. Liam pakt altijd gelijk kaasje. Sam pakt altijd gelijk broodje. En daarna gaat hij aan zijn fruit beginnen. En daarna kijkt hij of dat hij dit nog wil. En heel soms schappen ze het bij elkaar. Dus dan stelen ze bij elkaar. Stelen ze het eten wat de ander lekkerder vindt. Dus dat doen ze ook nog wel eens. Maar hey, dat mag. Ze noemen dit monkey platter. Ze legt allemaal verschillende dingetjes op een bord. En daar mogen ze uit kiezen wat ze zelf eten. En dit blijft ook gewoon staan tot na de lunchtijd. Zodat ze in ieder geval gewoon tijd genoeg hebben om hieraan te eten. Dat doe ik op zondag meestal ook. Dus meestal eten ze niet gelijk hun borden op of leeg. En doen ze er nog een uurtje langer over. En hebben Niels en ik al lang gegeten, maar dan staat het nog klaar daar. Een tijdje terug hebben Niels en ik besloten dat als het een regenachtige dag was, dat de kindjes dan iets kregen van ons. Nou, heb ik even voor Liam in elkaar gezet. Want Liam kreeg van Playmobil 1, 2, 3 een huisje gekregen. Ik zal het even laten zien. Ik heb hem even in elkaar gezet zoals hij daar op de doos was. En natuurlijk hier de beschrijving.
Maar hij heeft dus deze gehad. En dit is het huisje. En dan kan hij ook op de bel drukken. Tada! Maar je kan ook aan de binnenkant als hij de wc doortrekt. Tada! Dus al met al heel erg leuk. Ja, de baby ligt op het hier. Ik vond het allemaal een beetje te druk worden. Ik moet hem ook nog verplaatsen. Dus ja, dan kan het andere poppetje natuurlijk lekker in bad liggen. Tada! En een keukentje zit erbij. Dus ja, hè? Zullen we samen even gaan kijken wat hij ervan vindt? Liam, kom eens. Ja, kom eens hier. Kijk eens, eens kijken. Zitten. Nu, doe hem op de hier op duwen. Wacht eens even. Dus hier op duwen. Je moet goed duwen. Ja, en dan kun je hem zo draaien. Kijk. Lala. En dan kun je lekker spelen. Leuk, hè? Nou, je gaat er gelijk maar mee spelen. Nou, weer een goede daad verricht. Voor Sam hebben we ook. Maar Sam zit nu tablet te kijken. En als ik dat nu af ga pakken, dan wordt hij niet blij. Dus dat gaan we even niet doen. Dat doen we straks eventjes op het gemakje. Ik heb vandaag heel weinig gevlogd. Maar Niels die heeft kindjes in de douche gedaan. Wat ik nog wel heb gegeven aan Sam. En dat heb ik niet gefilmd. Want Liam en Sam hadden even ruzie. En dat moest ik natuurlijk eerst eventjes regelen. Want Liam hebben ze gezien dat hij zijn Playmobil huisje kreeg. Mm-hmm. Maar Sam heeft zijn Little People huisje gekregen. Dat huisje heeft hij gekregen. En Liam vindt hij ook leuk. Ja. En dat was een beetje een probleem al. Ja, Liam is helemaal gek op. Liam is gek op speelgoedjes en ditjes en datjes. Maar hij weet dat het van Sam is. En hij heeft er ook mee gespeeld toen Sam zoiets had van ik heb geen zin meer. En de deur wel. Ja, en dan mocht je ook gewoon. Daarna mocht je er ook gewoon mee spelen. Maar toen ik vroeg van wie is dat, toen zei hij wel van Sam. Dus hij is zich er heel bewust van dat het niet van hem is. Mm-hmm. En daar ben ik heel hard mee bezig geweest om hem dat aan zijn hoofd te krijgen. Ja, nu ben ik goed bezig. Ja, dus dat heb ik niet gefilmd. En voor de rest ben ik eigenlijk alleen maar bezig geweest met de kinderen. En met huishouden. En ik ben hartstikke moe. En nou gaan we naar bed. Ja, dus bij deze gaan we deze upsilon afsluiten. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende.